Op Skiel wordt het werken om de duin weer stouen te litten. Zodat er te volle stikstof in de lucht zit, groeien stofkoelen dicht en komt het kalkrijke zand net meer van het plak houden. We zien eigenlijk dat met de stikstofuitstoot in Nederland dat er steeds meer vergrassing optreedt. Dat is met name op de zandgronden en dat zien we hier dus ook in de duingebieden. Vooral veel helmgras wat de duinen gaat overwoekeren. Nou, dat kun je met verschillende methodes onderdrukken of tegengaan. Een daarvan is bijvoorbeeld begrazing. Dus we gaan ook de begrazing op de Schelling uitbreiden. Maar een andere is door stuifkuilen en kerven weer tot leven te brengen, zeg maar. Dat het zand weer over het eiland kan gaan waaien. En dat gebeurt nu op behoorlijk grote schaal. Door die boppenlaag, maar gers voor te helling. We hebben 3 locaties op de Schelling waar we stuifkuilen aan het herstellen zijn. En nog 3 andere locaties waar we in de zeereep kerven aan het maken zijn. En dat is ter hoogte van paal 5-6. Ter hoogte van waar we nu zijn, dit is Arjensduin. En bij Vermerum. Al dat hudde werkje maar te verzwaren dat de natuur, die het bij een waardeiland jet, weer een nieuwe kans krijgt. Nou, het is niet zo dat dat zand dat gaat stuiven, dat alleen voor die kuil of voor die kerf zelf effect heeft. Maar dat zand dat komt als een soort poederdeken terecht over het achterliggende gebied. Nou, en daar zie je een soort deken terechtkomen van zand, waar dan duinviooltjes weer meer gaan groeien. Daar komen weer vlinders op af, duinparelmoervlinder bijvoorbeeld. Nou, ook weer tapuiten die daar hun plekje gaan vinden in konijnenholen. Die konijnen komen ook weer op dat soort aantrekkelijke gebieden af. Dus je ziet eigenlijk dat er met dat zand dat er weer een soort nieuwe uitgangssituatie ontstaat, waar weer veel soorten op af gaan komen.